Allemaal welkom. In de eerste plaats wil ik de burgemeester welkom heten, als eerste burger van onze mooie gemeente. En hij is natuurlijk ook vriend van het Putterstoomgemaal, want ik wil u allemaal noemen vrienden van het Putterstoomgemaal. Ik heb het over de burgemeester van Putten, de heer Henk Lambooi, burgemeester, aan u het woord. Dames en heren, Putten heeft een stoomgemaal. En dat zal de wereld weten. Immers, wie over de Arlesteeg richting Nijkerk rijdt, kan dit stoomgemaal niet missen. Een stoomgemaal wat 130 jaar geleden is gebouwd, volgens mijn informatie, en 85 jaar lang het waterpeil in deze polder heeft geregeld. Daarna raakte dat in verval. 1980 gelukkig gekocht door de huidige eigenaren. En zij hebben dit bijzondere industriële erfgoed voor deze streek, voor deze gemeente, in oude luister en ere hersteld. Dames en heren, natuurlijk, ik heb het al gezegd, er zijn heel veel vrijwilligers jarenlang betrokken en betrokken geweest bij dit prachtig stukje industrieel erfgoed. Drie mensen wil ik daar toch ook in het bijzonder voor in het zonnetje zetten. Dat is natuurlijk meneer Van der Klok, dat is de heer Bosman en dat is de heer Pudding. Ik noem ze even gemakshalve de mannen van het eerste uur. En nu zei ik u al, Putten heeft als thema Bomendorp gekozen. En we hebben dan ook een kunstenares gevraagd om een erespeld te maken in zilver van een miniatuurboom. Deze erespeld in zilver heb ik pas één keer mogen uitreiken en het was een pastorichter in Laderloemse. En het is mij tot een grote eer en een groot genoegen om u te kunnen meedelen dat het college van BNW heeft besloten om de heren Van der Klok, Bosman en Budding ook drager te laten zijn van deze Puttense erespeld. Ik wil u vragen naar voren te komen. Wat ik eigenlijk moet zeggen van de eer die mij en Willem en Rob ten deel is gevallen. Daar moet je even aan wennen dat je dat overkomt. Ik ben er nog een beetje sprakeloos van. Een zucht van verlichting. Want het boek was er nog niet. En daar komt een stoomauto aan. Ja, een stoomauto. Uit 1900 ongeveer. En die komt, de eerste boek komt die brengen. Hoe is het mogelijk dat we dat weer gepland hebben? Wat is het mogelijk? Dat komt zo meteen, dat doosje wordt hier zo meteen gezet. Ik heb de auteurs die meegeschreven hebben al gezegd van heel erg bedankt. Maar het is hier op zijn plaats om ook een bijzondere dank uit te spreken aan mevrouw Mary Oskamp. Mevrouw Mary Oskamp, daar staat ze, die heeft geheel pro deo, heeft ze de illustraties in het boek verzorgd. Maar vanaf, je kunt er afschuiven ook hoor.
En dan moet ik nog... En dan pak je hem even bij dat rode lintje op. Maar ja, het lintje is eraf. Het is, kijk, ik heb mijn best gedaan. Dat is... Nee, dat is geen ballon. Willem. Marja en Willem, een echte parel voor jullie. Ja. Omdat jullie ons de kans hebben gegeven om een parel in de polder te maken. Nogmaals, en die heeft hem gestuurd. Die heeft hem gestuurd. En ik dacht 29 centimeter is die diameter. Het boek is 23 centimeter. Daar moet er één kunnen. Nee, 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 want overhoeks is het groter. Dus het boek past er niet in. Stom, hè? Maar het boek ligt eronder. Ja, dus maak het open. Dames en heren, het boek. Het prettig stormgemaal. Ik wens u allen heel veel kijk- en leesplezier. Dank u wel. Ik heb een beetje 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 een